het is een hele andere cultuur. Maar het is ook wel, ja, je shirt er ook wel wat naar en je denkt, ach ja, het heeft ook wel wat. Ja. Goedemorgen allemaal. Ja, vandaag derde oefendag. Opwerking naar Politiedag 2026. Wat gaan we vandaag doen? We gaan vooral veel exercitie rijden. We gaan weer een proefje oefenen. Wat hindernissen. In ieder geval om jullie balans te testen. En met name ook te zien van, op het moment dat een paard zo'n rondje maakt waar ze niet aan gewend zijn. Hoe jullie het paard weer onder controle krijgen. Ik ben Agen Flapper en ja, mijn rol is dat ik hier deelneem aan een cavalier-escort die in Appelsgeer bij de oefendag. In principe staat alles in het teken van Prinsjesdag, 1 september. Om gezamenlijk te rijden en om alles gezamenlijk in principe te doen. Is zo'n dag als jullie het voor jou nooit nog spannend? Nee. In principe net. Het is wel alweer een beetje nieuw voor me en wel een beetje wennen wat dat betreft, maar ja, ik vind het net spannend, nee. Ja, want al werk is gewoon waar net voor het feestje. Nee. Ik denk dat ik wel ietsje zinkest van in mijn krijg zo mooi appel en alles. Dat zit er bij mij nog net zo strak in, maar ja, daar trainen we op. Die leefde voor de hinders. Waar komt die bij en wat doet dat met hinders? In principe ja, ben ik er mooi opgegroeid. Mijn huid hier altijd al hinders, die vakte wat en die riet wat. Nou, die zette mij eens op een pony en nog weer een iets grotere pony en nou, toen kwamen de hinders. En ik ben best wel actief in de springsport en dat vond mijn huid ook mooi en ze gingen we samen zo op pa. En ja, ik heb altijd wel studies op oorvlak gevolgd. Maar toen ik eigenlijk de studie klaar hier, toen ben ik helemaal in de hinders gegaan en ben gewoon ja, voor mezelf aan de gang gegaan. Hinders opleiden in de springsport en ja, meestal worden ze dan weer verkocht. Kun je even wat vertellen hoe het hinder dat je het meegenomen hast? Jawel, dit is Maestro, een 9-jarige springhinder. Normaal gesproken gaat er altijd maar op concoursen, echt op springwedstrijden. En Joet maakt er een wat ooit, want hij is op zich wel lekker braaf, dus ik dacht van hem gewoon, dat is mooi. Ik heb hem vorige week met het examen gebruikt en ja, hij is heel makkelijk om uit te nemen. En ik ben Joet alleenig en daarin is het gewoon heel simpel. Dus dan ik kan je er alleen nog maar redden en dan hoef ik er geen oorlijsten meer van om te assisteren. Aan het laatste handje dat we er net. Helaas, teleurstelling. Maar het is geen weddenrad, jongens. Nee. Nou, dan mogen we dat ik respecteren, toch? Zo is dat. Ja. Als wij iets net willen, doen we het uiteindelijk. En als het echt net willen, dan doen we het ik net. Dus nee, misschien nog een keer oefenen of wat dan ik, maar je moet slagen hem net. Sure, meneer is er nog een beetje kleer mooi, maar. En betekent het nou echt dat je Prinsjes daar mooi rijden kiest? Of? Oh, dat weet ik eigenlijk nog net. Nee. Daar heb ik nog geen. Dat weet ik net. Het is nog maar april, hè? Het is niet september. Dat is nog even tijd. We gaan nog even.